أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Tijdens de vrijdagpreken van deze dagen heb ik de voortreffelijkheden en schoonheden van de Heilige Koran genoemd. Terwijl hij zijn voortreffelijkheden en schoonheden noemde, zei de beloofde Messias ﷺ dat de Heilige Koran een perfecte boek is. De beloofde Messias ﷺ gaat hier verder op in en zegt op een plaats: Ik zeg je met waarheid dat de Heilige Koran zo'n compleet en veelomvattend boek is dat geen enkel ander boek het kan evenaren. Om een voorbeeld te geven, zegt de beloofde Messias ﷺ, is er een vers van de Veda's dat overeenkomt met het vers: Het is een leidraad voor de rechtschapenen. Als mondelinge betekenissen moeten worden overwogen, dat wil zeggen, als men de vruchten en resultaten van een boek over het hoofd moet zien, dan erkent de hele wereld God op de een of andere manier. En beschouwt ook iemands toewijding, aanbidding, het geven van almoezen en deugdzame daden als iets positiefs. Bovendien werkt het op de een of andere manier ook op deze dingen in. Wat hebben de Veda's in dat geval aan de wereld gegeven? Hij gaf tot nu toe een antwoord aan de Hindoes. Je moet ofwel bewijzen dat die naties die de Veda's niet volgen, geen deugdzame daden hebben, ofwel een uitstekend teken presenteren. De beloofde Messias ﷺ zegt: Aan het begin van de Koran zijn die vorderingen beloofd waar de ziel van nature naar verlangt. In Surah Al-Fatiha is leid ons naar het rechte pad geleerd en is ons verteld om te bidden door te zeggen: O Allah, leid ons op het rechte pad. Allah de Almachtige heeft ons dit gebed geleerd en samen met ons dit gebed voor het zoeken naar begeleiding bevatte het ook een belofte dat ik je op het rechte pad zal leiden. De beloofde Messias ﷺ zegt verder: Het pad dergenen aan wie gij gunsten hebt geschonken. Samen met dit gebed zijn de volgende blijde tijdingen gegeven in het allereerste vers van Surat al-Baqarah. Dit is een volmaakt boek, daaraan is geen twijfel, een richtsnoer voor de Godvrezenden. Naast het leren van een gebed om leiding te zoeken, is er ook een gedragscode gepresenteerd voor het bereiken ervan, dat als iemand handelt in overeenstemming met dit boek, hij geleid zal worden zoals de rechtvaardigen. Met andere woorden, de zielen smeken en de aanvaarding van dat gebed manifesteert zich tegelijkertijd en de belofte van de aanvaarding van het gebed wordt vervuld in de vorm van de openbaring van de Heilige Koran. Aan de ene kant is er het gebed en aan de andere kant het resultaat. Dit is de gunst en genade van de Almachtige God voor ons. Maar het is jammer dat de wereld zich er niet van bewust is en er niets van weet en vernietigd wordt, omdat ze er afstand van heeft genomen. Hierna zegt de beloofde Messias ﷺ: Ik zeg nogmaals dat de kenmerken van de rechtvaardigen, die door God in het begin van de Heilige Koran zijn geschetst, als gewone kenmerken worden beschouwd.
Wanneer een persoon echter in de Koran gelooft en deze tot hun bron van leiding maakt, bereiken ze die verheven posities en rangen van de rechtvaardigen, die vermeld staan in de zin: het is een leiding voor de rechtvaardigen. Het doel van de heilige Koran schenkt iemand zo'n genoegen dat het niet mogelijk is om het in woorden uit te drukken. De reden hiervoor is dat men zich hierdoor bewust wordt van de speciale gunsten van de Almachtige God en de perfectie van de heilige Koran. Voortbordurend op de leringen van de heilige Koran, die perfect zijn, zegt de beloofde Messias, ﷺ, de omstandigheden en behoeften van de tijd is ook een bewijs voor de noodzaak van de komst van de heilige profeet ﷺ. En het uiteindelijke resultaat ervan is vermeld in Al-Yawma akmaltu lakum. Dit wil zeggen, de tijd en omstandigheden van de wereld waren een bewijs van de komst van de heilige profeet ﷺ, omdat er op dat moment behoefte aan was. Dus het resultaat van de komst en hoe de leringen werden voltooid, werd vermeld in: nu heb ik uw godsdienst voor u vervolmaakt. De beloofde Messias ﷺ zegt: dit is dus als het ware het tweede hoofdstuk in het boek van het profeetschap. Perfectie betekent niet simpelweg dat alle hoofdstukken zijn onthuld. Het verwijst eerder ook naar de perfectie van het zelf en de zuivering van het hart. Hoewel de heilige Koran werd geopenbaard en de leringen in boekvorm werden gegeven, is dit niet wat wordt bedoeld met perfectie. Perfectie betekent eerder dat alle vereisten voor het zuiveren van iemands ziel erin vervat zijn. Degenen die ernaar handelden, het maakte van hen complete wezens. Het zuiverde het hart en reinigde het. De beloofde Messias ﷺ zegt: van een dierlijke staat in mensen, daarna in intelligente en morele mensen, en transformeerde hen vervolgens in godvrezende mensen en zuiverde de ziel en verhief hen in de perfectie en het temmen van het zelf. Het leerde de mensheid ook de hoogste stadia van beschaafdheid en leerde de hoogste stadia van zuivering van het zelf en verhief hen tot deze rang. En op deze manier voltooide en vervolmaakte het ook het boek van Allah. De beloofde Messias ﷺ zegt verder: voor zover er geen waarheid of feit is dat niet in de heilige Koran wordt gevonden. Ik heb vaak tegen Agnihotri gezegd: hij was de stichter van een religieuze groepering van de Hindoes. Hij zat eerst in een secte, daarna begon hij zijn eigen secte of begon hij zijn eigen religieuze groepering. Desalniettemin was er veel discussie tussen hem en de beloofde Messias ﷺ. De beloofde Messias ﷺ zegt: ik heb vele malen tegen hem gezegd dat hij mij enige waarheid moet vertellen, die niet aanwezig is in de heilige Koran, maar hij was niet in staat om dit te doen. Ik bestudeer de Bijbel al heel lang. De woorden waar de christenen trots op zijn, al dergelijke waarheden worden bewaard en met nog meer perfectie gepresenteerd in de heilige Koran. Maar hoe jammer is het dat moslims hier geen aandacht aan besteden. Ze denken niet eens na over de heilige Koran. En er is ook geen ontzag in hun hart voor de heilige Koran. Anders is dit feit alleen al reden genoeg om trots te zijn op de Koran en dat er geen vergelijking is met iets anders. Hij, ﷺ, stelt verder, dus het vers: nu heb ik uw godsdienst voor u vervolmaakt, heeft twee aspecten. Ten eerste dat het jou heeft gezuiverd, namelijk het heeft de mens gereinigd. Ten tweede maakte het boek af, namelijk hij onthulde de volledige wet en ethische code. Er wordt gezegd dat toen dit vers werd geopenbaard, het een vrijdag was. Een Joodse man zei tegen Hazrat Umar anhu dat je een dag van Eid had moeten vieren bij de openbaring van dit vers. Het is zo'n perfect en ontzagwekkend vers dat Eid op die dag gevierd had moeten worden uit geluk. Dit is wat de Jood tegen Hazrat Umar zei. Hazrat Umar zei dat vrijdag al een Eid-dag is. Het vers werd op een vrijdag geopenbaard en vrijdag is reeds een Eid-dag. Maar veel mensen zijn zich niet bewust van dit Eid. Op de andere Eid-dagen wisselen mensen van outfit, maar ze letten niet op deze Eid en ze komen in vuile en gescheurde kleding.
Hazrat Umar licht ook het belang toe van het vrijdaggebed en hoe belangrijk het is om het vrijdaggebed te verrichten. Hij zei, naar mijn mening is deze Eid groter dan de andere Eid-dagen, wat betekent dat er speciale zorg en voorbereiding nodig is om de vrijdaggebeden te verrichten. Men moet niet gewoon elk jaar het Eid-gebed verrichten. Voor deze Eid is er Surah Jumma en om deze reden wordt het Eid-gebed ingekort. En het was op een vrijdag in de tijd van Asr dat profeet Adam a.s. werd geboren. En deze Eid is ook een bewijs van deze leeftijd, dat de eerste man op deze Eid werd geboren. En de voltooiing van de heilige Koran vond ook op deze dag plaats. Vervolgens legt de beloofde Messias a.s. het idee uit dat de heilige Koran een ware rechter van hadith is. Een andere fout die bestaat bij een overgrote meerderheid van moslims is dat ze voorrang geven aan de hadith boven de heilige Koran, terwijl het verkeerd is om dat te doen. De heilige Koran heeft een zekere mate van zekerheid, terwijl de hadith een element van vermoedens bezit. De leer van de heilige Koran is een definitieve leer. We kunnen de hadith niet definitief noemen. Veel overleveringen zijn later verzameld. De hadith is geen rechter over de heilige Koran. Het is eerder de heilige Koran die als autoriteit over de hadith staat. Het is de heilige Koran die het oordeel velt. Desalniettemin zijn de hadith een uiteenzetting van de heilige Koran. Er zijn vele hadiths waaruit we uitleg van een vers kunnen vinden. En zouden de juiste rang moeten krijgen. Het is verplicht om in een hadith te geloven, zolang deze in overeenstemming is met en niet in strijd is met de heilige Koran. Als een hadith echter in tegenspraak is met de heilige Koran, dan is zo'n uitspraak helemaal geen hadith, maar eerder een waardeloze uitspraak. Niettemin zijn de hadiths belangrijk om de heilige Koran te begrijpen. Maar we moeten ook onthouden dat er veel overleveringen zijn in de hadith waaruit versen van de Koran worden toegelicht. Dit is waarom er enkele overleveringen zijn van de vroege metgezellen. Om deze reden zouden we moeten proberen het te begrijpen, maar we moeten voorzichtig zijn dat een hadith niet in tegenspraak is met de heilige Koran. Want de goddelijke geboden die in de heilige Koran zijn geopenbaard, werden voor het eerst in praktijk gebracht door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en daarna door anderen onder zijn instructie. Op deze manier gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een voorbeeld. Als dit voorbeeld er niet was geweest, had de islam nooit begrepen kunnen worden. Toch blijft de primaire bron de heilige Koran. Sommigen die visioenen ervaren, leren bepaalde ahadith rechtstreeks van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En anderen kennen ze niet, of zijn in staat om de authenticiteit van een al aanwezige hadith te bevestigen. De beloofde Messias a.s. heeft ook over zichzelf geschreven dat hij rechtstreeks enkele ahadith van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zelf hoorde. Vervolgens, onder verwijzing naar de welsprekendheid van de Koran, zegt de beloofde Messias a.s. Zijn stijl is zeer welsprekend, evenwichtig, delicaat, zacht en ontzagwekkend. Zelfs als een ijverige criticus en verwend tegenstander van de islam, die ook goed thuis is in het Arabisch schrijven en componeren, categorisch zou worden bevolen door een heerser met volledige autoriteit om in pakweg 20 jaar zoiets als de heilige Koran te produceren. Wat neerkomt op een levenslange inspanning. Op straffen van de dood zal hij er net in slagen om dit te doen. Nee, zelfs als hem wordt verteld om maar een paar regels uit de Koran te nemen en ze op zo'n manier te evenaren of te overtreffen, dat zijn tekst niet alleen alle waarheden bevat die in het relevante deel van de Koran staan, maar ook even welsprekend zijn, zelfs dan kan hij, ondanks zijn onsterfelijke vijandschap, angst om zowel te schande te worden gemaakt als voor de dood, nooit de macht hebben om zoiets voor te brengen. Zelfs al zou hij honderden taalkundigen en schrijvers te hulp roepen van over de hele wereld. Aan de ene kant zal hij bang zijn, zelfs als de rechter hem vertelt dat hij 20 jaar de tijd heeft om iets te produceren, dat gelijk is aan de Koran, of zelfs maar een paar verzen of regels, zal hij daartoe niet in staat zijn. Dit is de uitmuntendheid van de heilige Koran en van zijn welsprekendheid.
De beloofde Messias al-Islam stelt: dit is geen denkbeeldige veronderstelling of fantasievolle gedachte, maar sinds de heilige Koran werd geopenbaard, is deze uitdaging aan de wereld voorgelegd om iets dergelijks te produceren. Elke dag veroorzaakt iemand kattenkwaad en beweert dat ze zoiets zullen produceren, maar ze komen nooit in de buurt van de welsprekendheid en articulatie van de Koran. En het enige dat overblijft zijn slechts beweringen. De beloofde Messias al-Islam zegt met betrekking tot welsprekendheid en articulatie dat het onmogelijk is om het te evenaren als de volgorde van de verzen in Surah al-Fatiha bijvoorbeeld zou worden veranderd. Zouden de overtreffende trap, betekenissen en verheven doelstellingen in de huidige volgorde nooit in enige vorm kunnen worden uitgedrukt. Neem een willekeurig hoofdstuk van de heilige Koran, zelfs als het Surah al-Ikhlas is. De inzichten en waarheden die op zo'n voortreffelijke en subtiele manier in de heilige Koran zijn uiteengezet, kunnen door niemand worden geëvenaard. Ook dit is een wonder van de Koran. Ik ben verbaasd wanneer bepaalde onwetende mensen in hun poging om de ongeëvenaarde aard van de heilige Koran aan te vallen beweren dat de Maqamat Hariri en Sabah Mu'allaka, dit zijn 2 boeken, weergaloos en ongeëvenaard zijn. Ze denken dat dit zeer verheven boeken zijn en niet te evenaren zijn. Ze begrijpen niet eens dat de auteur van Hariri nooit heeft beweerd dat zijn werk ongeëvenaard is. En bovendien was zelfs hij zelf overtuigd van de wonderbaarlijk welsprekende aard van de Koran. Dergelijke critici negeren de waarheid en de deugd aanwezig in de heilige Koran en geven de voorkeur aan louter woorden. Boeken van deze aard zijn verstoken van waarheid en wijsheid. De uitmuntendheid en reden voor een wonder is dat het elke aspect in overweging neemt. Het moet welsprekendheid en articulatie behouden, maar ook waarheid en wijsheid behouden. Dit wonder is alleen specifiek voor de heilige Koran. Dit wil zeggen, het bezit welsprekendheid, articulatie, waarheid en wijsheid. Die schijnt als de zon en die in elk opzicht een wonderbaarlijke kracht bezit. De beloofde Messias al-Islam zegt dan: in een poging om de wonderbaarlijke aard van de heilige Koran wat betreft zijn welsprekendheid en articulatie aan te vechten, presenteerde dominee Vander eens verschillende passages uit Hariri, Abu Fazl en enkele Engelse boeken. Dit is alweer een hele tijd geleden. Zelfs toen dacht ik bij mezelf dat hij bedrieglijk was. Ten eerste heeft geen van deze schrijvers ooit beweerd dat hun woorden ongeëvenaard zijn. In feite hebben ze altijd hun eigen onvermogen toegegeven en de heilige Koran geprezen. Ten tweede is de betekenis in de werken van dergelijke auteurs altijd ondergeschikt aan de woordkeuze. Het zijn niets anders dan samengevoegde woorden. Met het oog op rijm zoekt een schrijver naar het ene woord om het andere aan te vullen, en wijsheid en betekenis worden in de tekst genegeerd. De heilige Koran zorgt er echter voor dat de waarheid en wijsheid nooit in het gedrang komen. Er zit waarheid in, evenals wijsheid. Het is niet alleen maar een samenvoeging van woorden. Schoonheid wordt hieruit niet voortgebracht. Het feit is dat het uitspreken van woorden van waarheid en wijsheid en het behouden van rijm in zulke woorden een prestatie is die alleen mogelijk is door goddelijke hulp. De ware essentie is dat er waarheid en wijsheid zijn, terwijl men zich aan het juiste rijm houdt. Alleen dan kan men begrijpen dat het door goddelijke steun is. Anders zijn de woorden van mensen zoals de voorbeelden die we zien in de werken van Hariri en anderen. De beloofde Messias al-Islam lichtte dit nogmaals toe tijdens een bijeenkomst. Tijdens deze bijeenkomst werd vermeld dat in Tafsir Ijazul Masih wordt vermeld dat God niemand de mogelijkheid heeft gegeven om de heilige Koran aan te vechten. Deze exegese werd besproken. Hierop zei de beloofde Messias al-Islam, terwijl hij in deze bijeenkomst zat: er zijn 2 opvattingen met betrekking tot het feit dat de heilige Koran een wonder is. De eerste is dat de Almachtige God de tegenstanders machteloos maakte.
Met andere woorden, ze hadden op dat moment niet het vermogen om de heilige Koran uit te dagen. De tweede mening, die correct, waar en authentiek is, en wij hebben er ook dezelfde mening over, is dat de tegenstanders zelf machteloos waren om enige uitdaging aan te gaan. Feit is dat hun kennis en intellect van hen was afgenomen. Het wonder van de heilige Koran kan begrepen worden in het licht van onze exegese van de Koran. Er zijn op dit moment duizenden tegenstanders aanwezig, die als grote geleerden worden beschouwd. En zelfs in de openbare aankondigingen die werden uitgegeven, werden dergelijke woorden gebruikt om hun eergevoel op te wekken. Maar desondanks was er geen enkele van hen die dit teken zouden kunnen uitdagen. Daarom moeten we de literatuur van de beloofde Messias ﷺ ook in het licht van dit perspectief lezen, zodat we de heilige Koran begrijpen. Bij een andere gelegenheid zegt de beloofde Messias ﷺ: de Almachtige God heeft van de heilige Koran een wonder gemaakt en dat is met betrekking tot zijn buitengewone morele leringen. De principes die het uiteenzet voor het vestigen van een beschaving zijn articulatie en welsprekendheid. Er is niemand die dit kan betwisten. Evenzo zijn zijn kennis van het onzichtbare en profetieën ook een wonder. In dit tijdperk kan geen enkele meester-goochelaar ooit zo'n bewering doen. Het is gevuld met welsprekendheid en articulatie en bevat ook kennis van het ongeziene en profetieën. Een magier kan zoiets niet produceren of een dergelijke bewering maken. Evenzo heeft Allah de Almachtige een duidelijk onderscheid gemaakt tussen mijn tekenen, zodat niemand een excuus kan hebben om ze niet te accepteren. En de Almachtige God heeft duidelijk zijn tekenen gemanifesteerd, die vrij zijn van enige vorm van twijfel of misverstand. Dan met betrekking tot de welsprekendheid van de heilige Koran zegt de beloofde Messias ﷺ: de welsprekendheid en articulatie van mensen is onderhevig aan woordenschat en bezit niets meer dan rijmpjes. Een Arabier heeft bijvoorbeeld geschreven: Safartu ila Roem, wa ana ala jamalin maloom. Wat betekent, ik vertrok naar Rome en vertrok op een kameel waarvan de ingewanden gesloten waren. Het is duidelijk dat deze woorden aan het einde alleen zijn gebruikt om te rijmen. Het is echter een wonder van de heilige Koran dat al zijn woorden als parels zijn geregen en precies zijn geplaatst waar ze thuis horen. Op zo'n manier dat geen enkel woord van de ene plaats kan worden verplaatst en ergens anders kan worden neergezet of vervangen kan worden door een ander woord dat meer geschikt is. En ondanks dit alles bevat het alle noodzakelijke elementen van rijm, welsprekendheid en articulatie. Toen bij een andere gelegenheid, terwijl hij uitlegde over de schoonheid van de welsprekendheid en articulatie van de Koran, verklaarde de beloofde Messias ﷺ tijdens een bijeenkomst: alle tekenen en wonderen die hier worden gemanifesteerd, zijn in feite de wonderen en tekenen van de heilige profeet ﷺ. En evenzo zijn deze profetieën in feite de profetieën van de heilige Koran. Dit is omdat dit alle zegeningen zijn die te danken zijn aan mijn onderdanigheid aan de heilige profeet ﷺ en de leer van de heilige Koran. Op dit moment is er geen andere religie waarvan de volgelingen en aanhangers kunnen beweren dat ze profetieën kunnen doen of dat wonderen door hem worden gedemonstreerd. In dit opzicht is de wonderbaarlijke aard van de heilige Koran dus veel beter dan enig ander geschrift. De wonderen van de beloofde Messias ﷺ zijn in feite te danken aan de heilige Koran en aan zijn onderdanigheid aan de heilige profeet ﷺ. De beloofde Messias ﷺ stelt verder: een ander aspect van zijn welsprekendheid en articulatie is dat het van de hoogste graad is en zo perfect dat zelfs de tegenstanders die een eerlijke geest bezitten dit feit hebben moeten erkennen. De heilige Koran heeft verklaard, waarvan de vertaling is: produceer dan een vergelijkbaar hoofdstuk. Tot op de dag van vandaag heeft echter niemand zoiets kunnen produceren. Dit is de uitdaging van de heilige Koran om een dergelijk hoofdstuk naar voren te brengen. De Arabieren spraken met grote welsprekendheid en welbespraaktheid en ze hielden grote bijeenkomsten bij speciale gelegenheden en droegen hun poëzie voor, zelfs als ze deze uitdaging niet aankonden. Bovendien is de welsprekendheid en articulatie van de heilige Koran niet simpelweg dat men zich moet concentreren op de stroom van woorden en de betekenis moet negeren, net zoals de woorden in een buitengewone volgorde zijn geplaatst.
bevat het in feite ook grote waarheden en inzichten. Het is voor geen enkel mens mogelijk om dergelijke waarheden over te brengen en tegelijkertijd ook rekening te houden met de welsprekendheid en articulatie ervan. De beloofde Messias, ﷺ, zei toen op een plaats, zegt Allah de Almachtige, Yatlusuhu fa mutahara fiha kutubun qayyimah. Dat wil zeggen, hij reciteert hun de zuivere geschriften die waarheden bevatten. Degenen die expertise hebben in de kunst van het schrijven, weten dat het tijdens het schrijven erg moeilijk is om ook attent te zijn op het overbrengen van een heilige leer en een hoge moraal. Bovendien is het zo'n effectieve en boeiende leer die iemands lage moraal verwijdert en er een uitstekende moraal voor in de plaats brengt. De toestand van de Arabieren is voor niemand verborgen. Ze waren de belichaming geworden van alle kwalen en tekortkomingen en verkeerden al eeuwen in deze verslechterde staat. De genade en zegeningen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waren echter zo krachtig dat de hele toestand van het land veranderde in een periode van slechts 30 jaar. Het was inderdaad de impact van dit onderwijs. De beloofde Messias ﷺ zegt verder, als iemand zelfs maar de kortste hoofdstukken van de heilige Koran neemt, zullen ze ontdekken dat het niet alleen een hoge mate van welsprekendheid en articulatie bevat, maar het is ook gevuld met unieke kwaliteiten van zijn leringen en wonderbaarlijke tekenen. Neem het voorbeeld van Surah Al-Ikhlas. Het heeft alle verschillende aspecten van Tawhid, namelijk eenheid van God genoemd. Het is een kort hoofdstuk, maar het bevat het hele onderwerp van Tawhid en verwierp elke vorm van shirk, namelijk afgoderij. Neem op dezelfde manier het voorbeeld van Surah Al-Fatiha. Hoe wonderlijk is het? Het is een kort hoofdstuk dat slechts 7 versen bevat, maar het bevat de kern, essentie en uiteenzetting van de hele heilige Koran. Verder vermeldt het bestaan van God, zijn eigenschappen, de behoefte aan gebed, de middelen om het te aanvaarden, de beste methode om voordeel te verkrijgen door middel van iemands smeekbeden, hoe de paden te vermijden die iemand tot schade kunnen leiden en ook de weerlegging van alle valse leringen in alle religies van de wereld. Dit alles is genoemd in dit korte hoofdstuk van Surah Al-Fatiha. Als iemand de andere geschriften en de volgelingen van andere religies in acht neemt, zullen ze merken dat ze de kwalen en gebreken van andere religies noemen en kritiek uiten op de leringen ervan. Wat de volgelingen van andere religies echter niet doen, is een superieure leerstelling presenteren in plaats van de leerstellingen waarop zij kritiek uiten. Ze kunnen beweren dat ze iemand beschermen tegen een bepaald kwaad, maar ze presenteren daarvoor geen superieure leer. Dit wordt in geen enkele religie gevonden en deze eer behoort alleen tot de heilige Koran. Waar de heilige Koran de valse leringen van andere religies verwerpt en benadrukt, presenteert het ook de ware en zuivere leer. Dit is zo'n voortreffelijkheid die zelfs de zogenaamde intellectuelen niet eens kunnen ontkennen. Ik heb bij vele gelegenheden opgemerkt dat wanneer een oplossing voor een bepaald probleem in het licht van de heilige Koran wordt gepresenteerd aan de niet-moslims, zij dit erkennen. Terwijl hij de eigenschappen van de heilige Koran noemt, zegt de beloofde Messias ﷺ, de Koran is een boek dat gemakkelijk te begrijpen is. Sommige dwaze mensen beweren dat ze de heilige Koran niet kunnen begrijpen. Daarom is het niet nodig om er aandacht aan te besteden, aangezien het erg moeilijk is. Dit is een fout van hun kant. Ze hebben een excuus gevonden dat aangezien het erg moeilijk is, het niet nodig is er veel aandacht aan te besteden. En het 1 keer lezen voldoende is. De beloofde Messias ﷺ zegt, de heilige Koran heeft de overtuigingen op zo'n welsprekende manier uitgelegd, dat het ongeëvenaard en weergaloos is, en zijn argumenten een indruk op de harten achterlaten. Wat betreft de zaken die verband houden met de overtuigingen, de heilige Koran heeft ze duidelijk uiteengezet. De beloofde Messias ﷺ stelt verder, de Koran is zo welsprekend en welbespraakt dat zelfs de Bedouinen van Arabië, die volledig analfabeet waren, het konden begrijpen. Hoe kunnen mensen het dan vandaag de dag niet begrijpen? Het waren ongeletterde mensen die ver van de stad woonden en totaal onwetend waren. In feite waren ze zelfs erger dan mensen en werden ze later getransformeerd in goddelijke mensen. Dus als ze in staat waren om de heilige Koran te begrijpen, hoe komt het dan dat deze mensen het niet begrijpen, van wie de meerderheid geschoold is? De beloofde Messias ﷺ zegt, duidelijk, ware en eenvoudige logica is wat aanwezig is in de heilige Koran.
Er zit geen complexiteit in. Het is een recht pad dat God ons heeft geleerd. Men moet de Koran zorgvuldig bestuderen en wat mag en niet mag discreet noteren en ernaar handelen. En alleen al door dit te doen zal hij zijn God behagen. Het is een eenvoudige proces. Men behoort te handelen naar alle geboden die zijn verordend en zich te onthouden van de dingen die verboden zijn. Hierdoor zal God tevreden zijn. Wat betreft de fraseologie bedacht door de filosofen en soefies, ze worden meestal aanleiding voor mensen om te struikelen, omdat ze dubbelzinnigheden en ingewikkeldheden belichamen. Men moet de filosofen en de soefies niet volgen, omdat ze bepaalde terminologieën hebben genoemd en de leringen van de Heilige Koran op zo'n moeilijke manier hebben gepresenteerd, dat het een bron wordt voor mensen om te struikelen. Dus als mensen in de wereld moeilijkheden ondervinden, dan is dat te danken aan filosofen, soefies of zogenaamde geleerden. De beloofde Messias ﷺ zegt: een eerbiedwaardig persoon heeft geschreven: ik geloof in goed geloof, met enige goede bedoeling. Ondanks dat zijn verklaring onjuist is dat Sheikh Abdul Qadir Jilani geen perfecte heilige was en aangezien zijn nuzul, namelijk afstamming, niet compleet was, had hij alleen su'ud, namelijk beklimming. Dit wil zeggen, hij verwijst naar zijn beklimming en verbinding met Allah de Almachtige, zeggend dat hij geen goddelijke openbaring ontving, maar zijn gebeden werden geaccepteerd. En daarom toonde hij vele wonderen. Als zijn nuzul perfect was geweest, zou hij geen wonder hebben laten zien. Dit is wat de persoon zei. De mate waarin deze verklaring in tegenspraak is met de Heilige Koran is overduidelijk. Deze verklaring is volledig in strijd met de Heilige Koran en de Hadith. De waarheid is dat Sheikh Abdul Qadir Jilani een van de perfecte dienaren van God was. Als iemand hem zou bekritiseren vanwege zijn wonderen, dan zou deze kritiek zich uitstrekken tot alle profeten. Er moet echter onthouden worden dat sommige mensen, sommige van hun volgelingen, sterk overdreven verhalen hebben verteld over de wonderen die ze hebben laten zien. Deze dingen zijn verkeerd. Ze toonden inderdaad die wonderen aan die in overeenstemming zijn met de natuurwetten en de islamitische sharia. Deze worden gedemonstreerd door profeten en dat is wat ze ook deden. De beloofde Messias ﷺ zegt dat dit alles het resultaat is van mensen die de foutieve terminologieën van de Soefies volgen, die geen basis hebben in de Koran noch de Hadith. De ene secte gelooft er helemaal niet in, terwijl een andere secte zo overdrijft dat ze alle grenzen overschrijden. Wat betreft degenen die niet accepteren, het is aan de Soefies en degenen die wel accepteren dat ze hun eigen foutieve interpretaties maken. Om deze reden moeten we ze altijd beraadslagen en analyseren in het licht van de natuurwetten en de sharia, evenals de wonderen die door de profeten zijn verricht. Niemand kan een groter wonder demonstreren dan dat van de profeten. De Heilige Koran stelt God voor in zijn ware gedaante. In dit verband zegt de beloofde Messias ﷺ: God zij dank dat de Koran geen God heeft gepresenteerd met zulke onvolmaakte eigenschappen, die nog de eigenaar is van zielen, noch van deeltjes, evenmin kan hij hen verlossing geven, noch kan hij berouw van wie dan ook accepteren. Volgens de Heilige Koran behoren we tot een God die onze schepper, onze meester, onze onderhouder is. Hij is de meest barmhartige, hij is de meest genadevolle en hij is de meester van de dag des oordeels. Het is een gelegenheid voor de gelovigen om dankbaar te zijn dat hij ons het boek heeft geschonken dat zijn ware eigenschappen onthult. Dit is een grote zegen van de Almachtige God. Als God het wil, zal ik verdere uittreksels vertellen over de wijsheid en het begrip van de beloofde Messias ﷺ, met betrekking tot de positie en rang van de Heilige Koran. En ik zal dit voor nu afronden. Mogen Allah de Almachtige ons in staat stellen deze leringen te begrijpen en ernaar te handelen. Mogen hij ons in staat stellen om de Koran te lezen en te begrijpen. Ik zal het nu hebben over enkele overleden leden, waaronder een lid die de marteldood stierf in Bangladesh en hun begrafenisgebeden leidde bij verstek.
Zoals we allemaal weten vond afgelopen vrijdag de Jalsa Salana plaats in Bangladesh, toen relschoppers en terroristen aanvielen. Aanvankelijk had de politie de organisatoren gerustgesteld dat ze de orde zouden handhaven en dat er niets zou gebeuren. En zeiden dat we door konden gaan met onze Jalsa. Toen de relschoppers kwamen, stond de politie echter als louter toeschouwers toe, in die mate dat ze pas nadat er enkele uren waren verstreken en bevelen van hun superieuren hadden gekregen, actie ondernamen. Er was toen echter al veel gebeurd. Desalniettemin stierf een van onze jonge broers, Zahid Hassan Sahib, zoon van Abu Bakr Sahib, uit Bangladesh, in deze wanorde de marteldood. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De nationale president Abdul Awwal Sahib schrijft: Zahid Hassan Sahib stierf de marteldood op 3 maart tijdens de Jalsa die plaatsvond in Ahmednagar, Panchgarh, district, terwijl hij dienst had bij de poort van het terrein, vanwege een aanval door de tegenstanders. Op het moment van zijn martelaarschap was hij 25 jaar oud. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene legde de eed af in 2019. Na slechts 3 maanden vroeg hij om deelname aan het Al-Wasiyyat-plan. Zijn familie volgde de Ahle Hadith-secte. Nadat hij Ahmadiyyat had aanvaard, begon de overleden martelaar tot zijn ouders te prediken, waardoor ze het geluk hadden de eed af te leggen in 2020. Nadat hij trouw had gezworen, schreef de overleden martelaar mij regelmatig brieven. De reden voor zijn bekering was dat een van zijn medestudenten, Mohammed Rifat Hassan, die studeerde voor een BSc in wetenschap en technologie aan de Pandra University of Science en Technologie in Bokhara stad, tegen hem begon te prediken over Ahmadiyyat. Toen hij na 2 jaar preken de waarheid van Ahmadiyyat begreep, zwoer hij trouw. Awwal Sahib schrijft: sinds het begin van de Jalsa hadden de geestelijken en hun handlangers het terrein van de Jalsa omsingeld en begonnen ze de muren en de westelijke poort aan te vallen. Afgezien van het gooien van stenen gebruikten ze elk lokaal wapen dat ze maar konden bemachtigen, zoals bijlen en staken enzovoort. En ze staken alles wat ze maar konden in brand. Goedam voerden hun taken met enorme moed uit. Niemand was buiten van het pand, behalve de dienstdoende. Iedereen, inclusief de Goedam, beschermde het pand van binnenuit. Hij zegt verder: 1 uur en 45 minuten nadat de Jalsa begon, wisten de tegenstanders een deel van de muur te breken. Het was in die tijd dat de Goedam de opdracht kregen om koste wat het kost de veiligheid van de Jalsa-site te waarborgen. Op dat moment was Zahid Hassan, de overleden martelaar, gestationeerd bij poort nummer 1. Samen met zijn mede-Goedam baande hij zich dapper en snel een weg om de mensen tegen te houden die waren binnengekomen en op weg waren naar de Jalsagah. Gedurende deze tijd raakte hij gescheiden van zijn kameraden en daarom maakten de aanvallers van deze gelegenheid gebruik om hem aan te vallen. Ze sloegen hem met een bijl of een ander scherp wapen in zijn achterhoofd en sleepten hem een eindje mee. Ze vielen meedogenloos en brutaal zijn gezicht, lichaam en andere delen aan, waarmee ze hun onmenselijkheid bewezen. De overleden martelaar Zahid Hassan werd zo genadeloos vermoord dat het 2 uur duurde om hem te identificeren. Dit is de toestand van deze moslims. Ze hebben alle grenzen overschreden in wreedheid en barbaarsheid in de naam van Allah en zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam. In tijden van oorlog verbood de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het verminken van zelfs de vijand en de ongelovigen, maar deze mensen voeren dergelijke acties uit tegen degenen die verkondigen dat ze in Allah en zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam geloven.
Het is Allah alleen die ze kan grijpen en tot stof kan reduceren. Ze zeggen dat de aanvallers ook zijn identiteitskaart uit zijn borst hebben weggenomen. Maar aangezien hij het dienstuniform van Ghulam al-Ahmadiyya droeg, konden ze hem identificeren. Toen zijn lichaam eindelijk werd opgehaald, werd zijn begrafenisgebed verricht na de tahajjud en fajrgebeden. Duizenden Ahmadis uit het hele land, die zich voor de conventie hadden verzameld, namen deel aan de begrafenis. Tijdens het begrafenisgebed werd iedereen overvallen door een toestand als geen ander en iedereen was buitengewoon emotioneel, terwijl ze huilden voor de Almachtige God. Volgens de wet is er een autopsie op zijn lichaam gedaan, waarna 's middags een gezant met zijn lichaam in een ambulance vertrok richting zijn voorouderlijk dorp, waar hij om 10 uur 's nachts werd begraven. De beste vriend van de overleden martelaar Rifat Hassan zegt dat hij bevriend met hem raakte tijdens hun studie aan de universiteit. Hij was van nature erg aardig, maar hij was niet erg geneigd tot aanbidding. Maar nadat hij Ahmadiyyat had aanvaard, veranderde hij volledig en werd hij regelmatig in gezamenlijk gebed. Hij was een buitengewoon nederig en zachtmoedige jongeman. Hij zegt, ik heb hem in 5 jaar nog nooit met de luide toon zien spreken. Zijn voorspoed kan worden afgeleid uit het feit dat hij een paar maanden na het accepteren van Ahmadiyyat de eer had om zijn wasiyyat te doen. Vervolgens zegt hij, Said Hassan de martelaar was een actief lid van Ghulam al-Ahmadiyya. Voor zijn martelaarschap diende hij als de regionale mu'tamid voor Dhaka en Barisal. En hij was ook de zaim voor het Motijil gebied. De Qaid en Muhtamim Mukami uit hetzelfde gebied, Zuhurul Islam Sahib zegt, hij was regelmatig in het werk van de hulporganisatie en hij was erg gehoorzaam aan zijn senioren. Hij zou graag elke taak vervullen die hem was toegewezen. Hij zou altijd de eerste zijn die de begroeting van salam overbracht en hij zou altijd glimlachen. Hij vertelt, ongeveer een jaar of iets meer dan een jaar geleden behaalde hij zijn BSc, waarna hij in dienst ging treden bij een bedrijf. Als hij ooit Dhaka moest verlaten voor zijn dienst, zou hij een gelegenheid vinden om de nabijgelegen jamaats te bezoeken. Op zijn persoonlijke Facebook-account was zijn profiel de vertaling van het vers, waarvan de vertaling is, en hij die zijn vertrouwen stelt in Allah, hij is voldoende voor hem. Sharif Ahmed Sahib, die een missionaris is, zegt, ik werd aangesteld in de Tebaria Jamaat toen zijn vriend Rifat Hussain hem als tabligh contactpersoon bracht en hij zijn wens uitsprak om trouw te zweren. Ik zei tegen hem dat hij wat meer tijd moest nemen en het grondig moest onderzoeken. Hij antwoordde, hoewel ik al getuig van de waarheidsgetrouwheid van deze gemeenschap, zal ik doen wat u zegt en later terugkomen en trouw beloven. Vandaar dat de overledene weer terugkwam, of misschien was het de tijd erna. Hij legde de eed af. De missionaris zegt dat de overledene na het afnemen van de beit grote moeite heeft gedaan om Ahmadiyyat en het systeem van Khilafat te begrijpen. Hij deed diepgaande kennis op. Zoals ik al eerder zei, schreef hij mij ook. Zijn laatste brief die hij me schreef was net voordat hij naar de Jalsa vertrok en hij vermeldde, we reizen met de trein naar de Jalsa en de vijand heeft zeer gevaarlijke plannen. Op sommige plaatsen hebben ze ook vuren gestookt. Niettemin zullen we, als God het wil, de Jalsa leiden. Hij sprak toen zijn geloof uit. Hij drukte ook zijn wens uit dat zijn familieleden en leden van zijn dorp ook Ahmadiyyat accepteren en dat zijn hele dorp Ahmadiyyat aanvaardt. Dit was zijn brief die hij aan mij schreef. Een Khadim vermeldde, de overleden martelaar was zo'n nederige werker dat wanneer iemand hem wat werk opdroeg, hij nooit weigerde. Op een luchtige manier zei ik vaak, broeder Zahid, als we zo blijven werken, komt er een einde aan ons. Als hij dit hoorde, moest hij altijd lachen. De overledene was ook een moesie. Ik vroeg hem eens waarom hij zo snel wasiyyat had gedaan. Hierop zei hij,
De imam Mahdi is waar en wat hij zei was ook waar. De beloofde Messias ﷺ instrueerde de leden om wasiat te doen. Daarom deed ik de wasiat. Toen ik zijn antwoord hoorde, stond ik versteld van hoe sterk zijn geloof in de beloofde Messias ﷺ was. Hij zegt verder, eens werd de overleden martelaar gevraagd naar de belangrijkste factor die leidde tot zijn bed. Hierop zei hij dat tot nu toe niemand die had beweerd de imam Mahdi de Messias of een profeet te zijn, ooit was geslaagd. Nog enige gemeenschap. Het was alleen Hazrat Mirza Ghulam Ahmad van Qadian ﷺ. Als de beloofde Messias ﷺ niet waarheidsgetrouw was, dan zou zijn lot hetzelfde zijn geweest als dat van de andere valse beweerders. Zoals eerder vermeld zijn de ouders van de overleden martelaar nog in leven en bij de genade van Allah de Almachtige zijn zij ook Ahmadis. De overleden martelaar was hun enige zoon en was nog niet getrouwd. Hij heeft 2 zussen die allebei getrouwd zijn, maar ze zijn niet Ahmadis en er wordt nog steeds aan hen gepredikt. Mogen Allah de Almachtige zijn ouders geduld en standvastigheid schenken. Zoals ik al zei, hij was hun enige zoon en daarom is het een enorm gevoel van verdriet voor hen. Men kan dit verdriet alleen overwinnen door de genade van Allah de Almachtige. Mogen Allah de Almachtige ook de positie van de overleden martelaar verheffen. Niettemin heeft hij een even leven verworven in overeenstemming met de instructies van Allah de Almachtige. Mogen Allah de Almachtige hem zijn speciale gunsten schenken en mogen hij snel de daders van deze wreedheid grijpen. De vijand denkt dat door de Jamaat-leden deze beproevingen te laten ondergaan en door deze harde maatregelen ze de moed zullen verliezen. Het is echter totaal het tegenovergestelde. Ik heb brieven uit Bangladesh en van de jeugd ontvangen, dat als er nog meer martelaren nodig zijn, bid dan dat wij er ook bij zijn. De ellendige vijand kan dus geen enkel kwaad doen tegen zulke mensen. In ieder geval moeten we bidden dat Allah de Almachtige ons mag beschermen tegen hun kwade listen en ons zijn genade en barmhartigheid mag schenken. Besteed deze dagen bijzondere aandacht aan gebeden. De tweede begrafenis die ik wil vermelden is die van Kamal Bada Sahib uit Algerije, die op 2 februari op 57-jarige leeftijd is overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De president van de lokale gemeenschap, Abdul Alim, schrijft: de overledene was een ware gelovige en een oprechte Ahmadi. Hij hield zijn huis altijd open voor de evenementen, gebeden en activiteiten van de gemeenschap om de boodschap te verspreiden. Alle Ahmadis getuigen van de kracht van zijn geloof, gastvrijheid en openhartigheid. De overledene wordt overleefd door zijn vrouw en 3 kinderen, 2 zonen die geen Ahmadis zijn en een dochter die een Ahmadi is. Zijn vrouw, de gerespecteerde Karima Sahiba, heeft eerder gediend als voorzitter van de vrouwenhulporganisatie. Hassan Zamouli Sahib uit Algerije zegt: Kamal Bada Sahib was een zeer oprechte Ahmadi, die geweldige diensten verleende. Ondanks de moeilijkheden van zijn buren hield hij zijn huis tot het einde open voor gebeden. Soms kookte hij zelf eten voor degenen die het vrijdaggebed kwamen verrichten. Hij zou deelnemen aan verschillende humanitaire werkzaamheden en bloed doneren. Er zouden ook verschillende evenementen bij hem thuis worden gehouden, evenals de Eidgebeden. De overledene maakte ook deel uit van een delegatie namens de gemeenschap die de regering ging ontmoeten. De overledene zei altijd: we schrijven de geschiedenis van deze gemeenschap. Vanwege de moeilijkheden waarmee we tegenwoordig in Algerije worden geconfronteerd, nu is de overledene zelf een deel van deze geschiedenis geworden. Mogen Allah de Almachtige zijn vergiffenis en genade schenken. De volgende begrafenis is van Dr. Shamim Malik Sahiba, de vrouw van de gerespecteerde Maqsood Ahmed Malik Shahid, die in 2010 de marteldood stierf in Darul Zikr, Lahore. Enige tijd na het martelaarschap van haar echtgenoot verhuisde ze naar Canada, waar ze stierf. De overledene heeft haar PhD behaald, ze gaf les als universiteitsprofessor, ze bleef de rangen beklimmen totdat ze afdelingshoofd werd, maar tegelijkertijd vervulde ze haar verantwoordelijkheden thuis en voedde ze haar kinderen op een uitstekende manier op. Zonder enige discriminatie was ze gastvrij met een open hart voor alle verschillende soorten mensen. Ze verzorgde de behoeftigen en gaf gedegen advies.
Ze predikte de boodschap altijd aan niet-Ahmadis, inclusief niet-Ahmadi familieleden. Ze bestudeerde de boeken van de beloofde Messias, ﷺ. Tijdens haar leven is er een proefschrift over haar geschreven aan de Punjab Universiteit. Gewoonlijk wordt een scriptie geschreven nadat iemand is overleden, maar deze is tijdens haar leven geschreven. Ze had een grote passie voor onderwijs, ze onderwees de heilige Koran aan velen. Ze was regelmatig in het vasten, het verrichten van gebeden en het reciteren van de heilige Koran. Ze verrichtte ook regelmatig tahajjud. Ze hield zich altijd aan de leerstellingen van de islam en nam de sluier in acht. Ze was oprecht en loyaal. Ze had een speciale liefde voor Khilafat. De overledene was een Musia en wordt overleefd door een zoon en 4 dochters. Ze was de zus van Malik Tahir Ahmed Sahib, Amir Jamaat Lahore. Mogen Allah de Almachtige haar vergiffenis en genade schenken en haar kinderen en nageslacht in staat stellen altijd verbonden te blijven met het Khilafat en de Jamaat. De volgende vermelding is van Farhad Ahmed, zoon van Irshad Ahmed Amini Sahib uit Duitsland. Hij is onlangs op 26-jarige leeftijd overleden. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. De jongeman studeerde aan de Universiteit van Frankfurt. Hij maakte deel uit van het gezegende plan van Wakfeno. Voorafgaand aan zijn overlijden had hij de kans om de Khuddam al-Ahmadiyya op lokaal en regionaal niveau te dienen. Hij was een zeer deugdzame, positieve, gehoorzame en sociale jongeman. Hij stond altijd klaar om de gemeenschap en haar hulporganisaties te dienen. Slechts een dag voor zijn overlijden bracht hij de hele dag door en ging toen tot diep in de nacht door met het dienen van de gemeenschap op een evenement. De volgende ochtend, na het verrichten van Fajr-gebed, in de moskee nam hij deel aan een vergadering van Khuddam al-Ahmadiyya. Na de ontmoeting ging hij op weg naar huis. Toen hij bij zijn auto aankwam, begon hij zich onwel te voelen. De zendeling zag hem vanuit het raam van het zendingshuis en ging hem helpen. Ondertussen kon hij in zijn auto zitten, maar zijn gezondheid ging enorm achteruit. Doktoren bevestigden later dat hij een ernstige hartaanval had gekregen. De ambulance arriveerde binnen 3 tot 4 minuten en verleende eerste hulp en probeerde het voor ongeveer 45 minuten. Maar het besluit van de Almachtige God zegevierde en hij stierf. Farhad Ahmed was de enige zoon van zijn ouders. Mogen Allah de Almachtige zijn ouders geduld en verdraagzaamheid schenken, hem vergiffenis en genade schenken en zijn status verhogen. De volgende begrafenis is van Javed Ahmed Bismil Sahib die in Canada woonde. Hij is onlangs op 72-jarige leeftijd overleden na langdurige ziekte. Hij diende ongeveer 20 tot 25 jaar als manager van het terrein van Tahrik-e-Jadid. Hij had toen ook de gelegenheid om de Khuddam al-Ahmadiyya te dienen samen met andere diensten aan de gemeenschap. Hij had ook de kans om te dienen als de emir van district Umerkot. Hij wordt overleefd door zijn vrouw, 4 zonen en 2 dochters. Zijn zoon Tahir Ahmed Sahib zegt: mijn vader bezat veel goede eigenschappen. Hij was een dienaar van het geloof, heilzaam voor anderen, had een diepe liefde voor Khilafat en hij streefde er altijd naar om een unieke relatie met Khilafat op te bouwen. Hij zorgde goed voor de armen. Elke keer dat hij terugging, aangezien hij landeigenaar was en eigendom had in Sindh, nam hij geschenken en kleding mee voor zijn arme boeren die ze konden gebruiken voor hun bruiloften. Hij zegt, hij was erg gastvrij en er waren elke dag gasten bij ons thuis die hij met eenvoud verzorgde. Allah de Almachtige maakte hem ook erg dapper. Hij hield altijd trots en eer van de gemeenschap op de voorgrond wanneer hij met tegenstand te maken kreeg. Hij volgde de gemeenschap dapper in verschillende juridische zaken. Hierdoor vielen de tegenstanders hem 2 keer aan, maar Allah de Almachtige redde hem. Hij werkte onvermoeibaar en behandelde de rijkdom van de gemeenschap altijd zorgvuldig. Hij had veel vertrouwen in Allah de Almachtige. Hij was een eenvoudig persoon en zijn grootste eigenschap was dat hij tijdens zijn laatste ziekte, die lang duurde, het met veel geduld doorstond
en tevreden bleef met de wil van Allah de Almachtige. बड़े सब्र से इन्होंने उसको बर्दाश्त किया और Hij zegt, een dag voor zijn overlijden zei zijn arts dat hij nog nooit eerder zoveel geduld in een persoon had gezien. Hij klaagde nooit. Toen hem werd meegedeeld dat de doktoren hem als ongeneeslijk hadden beschouwd, hij was enigszins bij bewustzijn. Hij kon niet praten, maar hij kon wel horen. Nam hij dit nieuws heel kalm op en accepteerde het. सुनते थे तो नायत इत्मीनान से इस बात को Zijn zoon zegt, बेटा कहता है hij had een passie voor het offeren van tahajjud en het gedenken van Allah en zijn eerste gebed was altijd voor de khalifa van de tijd. Hij moedigde ons ook aan om ook te bidden. Hij was erg opmerkzaam en intelligent. Hij was buitengewoon dankbaar en zou gespannen en moeilijke omstandigheden met een glimlach doorstaan. Hij had een zuiver hart. Vervolgens schrijft zijn zoon: दिल के मालिक थे hij was een uitstekende leraar en een vriendelijke vader. Hij zou al onze wensen vervullen en was een uitstekende adviseur. Hij had een sterk karakter. Door de genade van Allah de Almachtige zijn zijn kinderen goed gehecht aan de gemeenschap. Ik ken hem ook al heel lang. De kwaliteiten die zijn zoon heeft genoemd en anderen ook over hem hebben geschreven, heb ik zelf gezien dat hij inderdaad al deze geweldige kwaliteiten bezat. Mogen Allah de Almachtige hem vergiffenis en genade schenken. के मालिक थे अल्लाह ताला इनसे मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر